12 maaien in het jaar 2000. De brand bij ATF begint maars betiet. Een soort is er nog net bekend hoe giftige stoffen. De brandwacht is aan het blussen. Stiert journalisten te wut. Allejaar zonder beschermende kleren of moelekapjes. De reek gaat door een grut gebied. Het vee moet naar binnen hellen worden. Maar elke nien is ik gewoon boeten met het mooie waar. Gewoon buiten zijn, er levert verder geen gevaar op. Het is wel zo van, we raden wel aan om kinderen zoveel mogelijk te voorkomen dat die zand eten en dergelijke. Dat is toch dat de gevolgen in eerste instantie bagatelliseerd binnen. Dat er zijn we in 2000 toen de brand weer van er is geen gevaar voor de volksgezondheid. En later blijkt dat toch te wijzen. Terwijl als je naar de feiten, naar de gegevens, dan is er een ontzettend soort chemische troep wat er loopt. Ik heb van getuigen dat de kleur van de hemel, alle kleuren van de regenboog hier. En toch er is geen gevaar voor de volksgezondheid. En dat verbaasde ik mij toch wel echt toen ik met die zaak bezig was steeds. Ja. Saai na de brand komt er een grut onderzoek naar de medische gevolgen van de ATF-brand en orenbranden. Dan doet blijken dat de klachten het gevolg binnen van reek. Als het nou een chemische brand is of een natuurbrand, bij gelijk een houtvurk in je achtertuin, reek is altijd skeerlijk. Nou, het verschil tussen een chemiebrand en een natuurbrand, dat zit hem vooral in de bron. Maar de rookwolken van beide branden, die bevatten allerlei verschillende schadelijke stoffen. En die astma die veroorzaakt wordt door zo'n brand, wordt veroorzaakt door bijtende stoffen. En die zitten in beide rookwolken. Dus hoewel die rookwolken iets verschillend kunnen zijn qua samenstelling, is vooral de hoeveelheid bepalend of iemand daar klachten van krijgt. Dus uw advies is eigenlijk altijd uit de rook blijven? Blijf altijd uit de rook, want elke rookwolk bevat schadelijke stoffen.